Wie een jonkje die zei van, ja, maar juf komt haast wel weer al in, juf krijgt er dan geen centen meer voor. Nee, nou dat is de juiste omschrijving en dat is echt helemaal prima. Goedemorgen, wat een verrassing. Een groot afscheidsfeest op CBS De Oorrin in Twiesel. Juf Doetie stiet al goed 44 jaar voor de klasse en gaat nu met pensioen. Sowieso al feestenlijstjes kwaldaai. En dan doen we dat tussen controle wel even wat. Maar ik kan net verwachten dat ze hier al hier op het podium komen zongen. Dat ze echt al hier wat voorbereid zijn. Dus nee, dat was een hele grote verrassing. Net alleen bij de leerlingen wie juf Doetie populair. Ook voor haar collega's wie ze noffelijk om mij geer te werken. Ja, juf Doetie wie een hele lieve juf. Rustige juf, geduldig. Ja, gewoon een hele fijne juf voor de band. Zeg de band echt. Ja, ze is zo spontaan. En ze vertellen zo leuk, de wie een stiekem van de week al bij. Die zei, we gaan echt voor juf Jong. Hè? En mochten ze net verklappen, maar en die spontaniteit, dat is het leukste. Super bedankt al je.